de lof weer eens vlecht. Maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg. De roen een beer op Skiermond zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Een dief. Geweldig, hè? Dat je dan zulke fijne collega's hebben die gewoon even de patiënt oernemen willen. Ja, zo'n toch je dan wel goed, ja. En mooi dat je beter bent, ja, Jannie. Maar ik wil al even weten wat mijn collega karakter had, ja. Ulbe is osa optijn oerzien. Collega. Miauw, collega. Collega, we haasten door. Ik hier wat verkeerd zitten. Gewoon een oud vogeltje of zo. En dat vliegt mij wild in de maag om, dat wel vanzelf. Maar ja, er staat geen datum op, hè. Miauw. Maar Hulbe, daar had helemaal geen oorendokter bij Jannie West. Ze had, een keer op een mottenspuit. Nou, en doe weet wel klaar. Zei Beboeloetje en Ulbe. Ik wie er al bang voor. Antwoordde het Wieke. Ulbe, we zien pril kwijt. En die collega, die komt net vinden. Maar doe dik aan. Laat je vlak voor zijn neus. Maar dan ben ik bestel. Miauw, ja, daar had het alles van. Ik zei het om ons al, vogels binnen neer wat ze liekje te wezen. Miauw. Vreselijk. Mijn mooie Rolex, mijn horloge, mijn dokterzak. Alles voort. Ulbe is heelental oestuur. Oh, maar wij zullen vangen, Hulbe, die dief. Rob Beboel uit. Ja, dat is goed bedoeld, jongen. Maar die dief is vanzelfs al lang voort. 4 voort. Nee, ik zal mij daar wel bij del lezen, matten. Au, mijn holle. Maar snouderensjen. Daar komt Ulbe zien. Ja, het is Ulbe zien. Dat die nu onder hem komt. Oh. Nou luidt Ulbe op een groenek. 2 keer een grauwe klaptje in een holle op 1 dag. Oh. Dat is ik wel een soort. Even zien dat alles er nog in zit. Er zit een briefje bij. Zei het Wieke, die de tas inspecteren zal. Ik zal het voorlezen. Ik zal het voorlezen. Wacht. Nou, kort hartje. Wacht je op mij. Dan zet ik de bril er weer joch bij op. Wieke begint te lezen. Beste oude dokter, ik heb wat van die aspirietjes gehad voor de magen en ze voor de hinnen, maar verder is het niet. Wat in die tas zit bedoel ik, maast hem om mij. Waarom hebben het allerbeste Wobbe de Akster? Wobbe de Akster? Nou, geweldig. Het rent goed hoor. Mooi hè. Jammer van aspirintjes, dat wel. Ik ken eigenlijk wel wat van de magenbroek hoor. Goh, dat hier ik neer, toch? Zei het Ulbe.
Mag ik hier zelfs zoals ik wil een aspirinse broeken, kind? Het is nog net die brief. Wacht je. Er zit nog wat onder. En dat horloge hoog ik kijk net. Het is net echt. Auw. Oh, Een nep Rolex. nou ja. Dags mooi dat er alles weer waarom had. En vooraanst lekker sliepen.